Goedemorgen en welkom bij een nieuwe aflevering van VIZSM, de dagelijkse podcast van Voetbal International, waarin wij jullie meenemen met het allerlaatste nieuws. Mijn naam is Jarno Verweij en zoals iedere maandag zit ik aan tafel met hoofdredacteur Pieter Zwart. Goedemorgen. Goedemorgen. Peter Bos had niet genoten van de wedstrijd en hebben het specifiek over PSV Feyenoord. Ik heb ervan genoten, nu is mijn vraag aan jou. Heb jij daar ook van genoten, Pieter? Ja, absoluut. En kijk, wat het voor trainers denk ik soms minder leuk maakt, maakt het voor de neutrale toeschouwer eigenlijk leuker. Namelijk dat er fouten worden gemaakt. En ja, in deze wedstrijd werden er wel fouten gemaakt. En ook allerlei spelers die normaal gesproken nooit fouten maken. Dus David Hartsko, die speelt eigenlijk een voortreffelijk seizoen. Olivier Boskaklia aan de kant van PSV. Echt een waanzinnig seizoen als centrale verdediger. En die beginnen in één keer fouten te maken. En ik denk dat dat alles wel te maken heeft met ja, het niveau en de intensiteit van deze wedstrijd. Dus dat de ruimtes heel klein zijn, dat continu druk is op de bal, continu duel spelen. Je zag ook wel dat beide ploegen wilden iets bewijzen in deze wedstrijd. Feyenoord van, ja, wij doen er eigenlijk niet onder voor PSV. En voor PSV was dit natuurlijk het moment om te laten zien van, hey, we knallen er nog één keer overheen als een soort van kampioenswedstrijd prelude van, wij zijn gewoon echt de beste van Nederland. Ja, en met die intenties onder beide ploegen wel aan de aftrap, ja, en dan krijg je zo'n wedstrijd met veel duels, hoog tempo, maar dus ook veel fouten en daardoor ook weer ja, veel kansen en doelpunten. Omdat als het misschien een betere wedstrijd is met minder fouten, is het minder leuk om naar te kijken. En nu, ja, er gebeurde van alles en ook het, ja, de dominantie voor een van beide ploegen, dat ging ook wel heel snel heen en weer, het momentum in de wedstrijd. En ja, wat dat betreft was gewoon echt een hele leuke wedstrijd om naar te kijken. En dit is wel de norm in Nederland. En je hebt gewoon gezien dat als je alle wedstrijden in Nederland dit seizoen hebt gezien, dat die wedstrijden tussen Feyenoord en PSV, dat is op een heel ander niveau dan alle andere wedstrijden in de Eredivisie. Ja, dit is gewoon de norm. En voor alle andere ploegen, ja, die moeten gaan toewerken naar, ja, kun je mee in die norm? Ja, in hoeverre, want je hebt het over veel duels, je hebt het over veel fouten. Het gaat vaak over Peter Bos en Arne Slot, terecht ook. De beste trainers van Nederland, ik bedoel, daar hebben we verder geen discussie over. Toch ben ik wel nieuwsgierig van, hoe groot is die rol van de beide trainers dus dat je een dergelijke wedstrijd ziet? Is het dan echt dat ze alles van elkaar weten om elkaar in ieder geval het voetbal onmogelijk te maken? Dat is een element erin. Kijk, een element is natuurlijk ook, daar ging het de afloop ook over met Arne Slot en Peter Bos. Ik vroeg een beetje Slot naar, Milambo en dan extra middenvelder. Maar ze speelden uiteindelijk heel veel lange bal in 2-2 in grote ruimtes. Ja, daar komt de grote kans uit voort, hè, van Gimenez. Daar komt die grote kans uit voort. En Slot die legt eigenlijk uit van, ja, dat ook wel een beetje de intentie was. Van, ja, we weten dat Bos zo extreem is, dat ook als het betekent dat zij nog maar twee verdedigers overhouden in grote ruimtes, dat hij gewoon volle bak doorgaat. Dus dan moeten we ze maar zoveel mogelijk uit positie lokken om dan in die duels terecht te komen. En ja, dat was wel grappig na afloop, dat je dus aan de ene kant Slot zag die zoiets had van, oké, nou, we kregen ze soms wel niet 2-2. En daar kregen we ook wel een paar kansen uit, terwijl ja, Bos het juist zag als, ja, dat moeten we beter verdedigen. Ja, Boskaklia die loopt in één keer onder de bal door en zij krijgen de kans. Dus hetzelfde moment dat ja, Bos eigenlijk zoiets had van, nou, dat zijn gewoon fouten van mijn spelers die ze normaal gesproken nooit maken. Terwijl Slot daar misschien ook een beetje in zag van, hey, mijn tactiek werkte toch wel een beetje. Dus en voor beide valt iets te zeggen, toch? En voor beide valt ook iets te zeggen, ja. Want je kunt het als een fout van Boskaklia benoemen, maar op het moment dat die bal ergens valt en het is gewoon een duel tussen twee spelers, dan is op dat moment gewoon, ja, het duel tussen die twee gaat bepalend zijn. Dan komt er geen tactiek meer kijken. Nee, en het grappige is natuurlijk dat tijdens de wedstrijd dat de meeste duels ook wel echt gewonnen werden door die PSV-verdedigers, daardoor had PSV ook heel veel bal bezit. Alleen als je één keer niet zo'n duel wint, ja, dan zie je dat het meteen heel gevaarlijk is. En dat was een van de dingen die speelde. Maar hetzelfde was rond het moment waar Boskaklia de bal verliest aan Minté. Ja, als je dat Slot vraagt, zegt hij, ja, dat is ook wel de kwaliteit van Minté. Die is snel, die is explosief, is mijn beste verdediger in de 1 tegen 1. En die is vaak net iets sneller bij je voeten dan dat die verdediger inschat. En ook daar denkt dan Bos, ja. Ja, die laatste meters waren ook, als je dat ziet, in eerste instantie staat hij een beetje op de schermen of zo. Ja. En ineens gaat hij. Dus het is best wel, als je het een paar keer terugkijkt, is het echt wel interessant. Want in eerste instantie zie je alleen de fout. Maar later zie je pas het gedrag van die Minté, dat hij dus schermt, ineens volle bak gaat, maar ook gewoon echt doorzet. Ja. Dus het was wel, ik vond het wel een mooie actie. Ja, ze zeggen altijd bij Liverpool, ze hebben Pepijn Leijnders altijd, van als je dat met hem hebt over, ja, wat is nou het geheim van jullie druk zetten? Zegt hij, ja, het gaat om die laatste 20%, die laatste paar meter, ga je echt voor die bal of ben je aan het druk zetten? En hier zag je Minté, ja, die gaat echt voor
Die bal, je hoort ook wel eens geluiden dat hij ook op de training, dat hij ook wel gewoon af en toe iemand omver loopt. Omdat hij gewoon niet remt. Maar dat betekent wel dat jij op dit moment in die wedstrijd hier die bal kan veroveren. Ja, en dat soort details. En daar gaat het toch ook vaak om in dit soort topwedstrijden. En dat is ook wel weer het grappige, dat het gaat heel veel over tactiek. Die spelers, die trainers zijn ook heel veel bezig met tactiek. Maar uiteindelijk wordt die wedstrijd beslist op een paar echt momenten, een paar duels. Ook als je die 2-1 ziet die Feyenoord maakt. Kijk, je kunt het natuurlijk hebben over Ramaljo, die op een gegeven moment Giménez helemaal kwijt is. Of Boskakli, die misschien net iets beter die voorzet van Geertruiden eruit kan halen. Maar daarvoor zit het duel op de rand van de 16 tussen Mauro Junior en Timber. Ja. Waar dan Mauro Junior denkt uit te kunnen verdedigen, Timber nog net zijn beetje ertussen krijgt, waardoor uiteindelijk Geertruiden daar de bal krijgt. Ja, je kunt je prima een wereld voorstellen waarin Mauro die bal wel wegkrijgt. En in dit geval stond Geertruida voor Lozano. Ja, nu komt daar het doelpunt uit. En als die Bauer die bal bij Lozano krijgt, en dan komt misschien een counter voor PSV. PSV scoort eruit en zegt, ja, rechtsverdediging. Waarom staat Geertruida nou daar? Ja, maar zo kun je hem ook omdraaien bij Minté natuurlijk. Want pak een drukzetmoment waarin die bal net wel veroverd wordt. Of dat je te wild instapt. Want dat is een beetje met drukzet. Ga je de bal veroveren of ga je schermen dat je een gevaarlijke situatie voorkomt. Ja. Word je uitgekapt, dan kom je in grote ruimte. Dus dan staat de rest helemaal vrij. Ja. Ja, precies. We zijn naïef aan het verdedigen. Dus het ligt in zo'n top, het is zo dicht bij elkaar. Maar dat maakt ook wel interessant jouw pro-stuk na afloop. Het verschil tussen Arne Slot en Peter Bos. Wat is nou exact dat verschil tussen die twee? Want ze willen allebei hoog druk zetten. Ja. Toch? Ze willen dominant zijn. Ze willen veel kansen creëren. Ze willen op de helft van de tegenstander. Maar dat gaat niet als je dat allebei wilt. Dan wordt het toch een lastig verhaal. Ja, het verschil, waar zit nou het verschil? Nou ja, het verschil zit in, Slot noemde het, het verschil tussen normaal voetbalgedrag en Peter Bos voetbalgedrag. Oké. Okay. Wat Slot ziet als normaal voetbalgedrag is ook hoe Feyenoord speelt. Dus dat is nog wel, ze zetten wel druk, maar dat proberen ze wel echt te doen vanuit de tactische formatie. Dus eigenlijk vanuit proberen het ondertal zij, eigenlijk. Proberen ja, zij ze proberen inderdaad, ondertal is dan gaan we heel erg richting trainingstafel. Maar in principe proberen ze die vier verdedigers zoveel mogelijk eigenlijk wel op een lijn te houden bij Feyenoord. Waar je bij PSV juist ziet dat ze durven om ook die verdedigers eruit te stappen. En waar Slot het had over normaal voetbalgedrag versus Peter Bos voetbalgedrag is, hij zei als Milambo, die zakte natuurlijk gewoon echt heel diep tot op eigen helft in als middenvelder. Als je dat tegen de meeste ploegen doet, en dan was het soms de keuze, zeg maar, soms ging Boskakli helemaal door op Timber, die een van de tienen was. En de andere keer was het Ramaljo die doorging op Milambo, afhankelijk van of Schouten of Mauro uitstapte of Wiever, als mensen dat nog kunnen volgen. Maar normaal voetbalgedrag, zegt Slot, is dat dan op een gegeven moment zo'n centrale verdediger, als hij tot diep op de helft van de tegenstander door moet dekken op een middenvelder, dat hij begint te twijfelen. Alleen die spelers van Peter Bos, die twijfelen helemaal niet. Die gaan gewoon volle bak door. Die gaan er gewoon blind achteraan. Wetende van, dit is onze manier van spelen. En wij kunnen dit aan. Daarin helpt het denk ik ook dat ze heel veel snelheid hebben bij die backs. Dus bijvoorbeeld deze, die gaat best wel ver door richting Hartman. Maar die is op een gegeven moment die is bijna altijd wel weer terug. Ja. Dat is denk ik het grote verschil daartussen. Omdat op die manier, je zal niet snel Hansko of in dit geval speelde Belen en anders Trauner, tot diep op de helft van de tegenstander doorgedekt zien staan op een tegenstander. Dat zag je natuurlijk ook als tegenstanders bijvoorbeeld speelden met Griezmann tussen de linies. Er komt vaak Saruki in de ploeg, zodat die centrale verdedigers niet helemaal door hoeven te dekken. En daar kijkt Bos dus wat anders naar. Die denkt, dat kan dus wel. We doen het wel. Dus eigenlijk heel simpel gezegd, Pieter, is het verschil tussen, als je het dan hebt, want we hebben het niet specifiek over het verdedigen, dat Arne Slot graag eentje achterin over wil houden, die vrij is. Ja. En Peter Bos maalt daar niet om. Precies. En dat is wel grappig, dat als je door die lens naar die wedstrijd gaat kijken, wat we net al een beetje deden bij die momenten, dat dus die trainers daar net wat anders naar kijken, terwijl je, die lijken natuurlijk best wel op elkaar. In de visie lijkt op elkaar. Veel mensen zullen zeggen, dat is hetzelfde. Maar hier komt dus heel duidelijk naar voren, dat is niet hetzelfde. Want hoe de ene het interpreteert is totaal anders eigenlijk dan de andere het interpreteert. Terwijl het op het oog gaat om een detailverschil. Maar juist dat detailverschil maakt dat PSV in deze wedstrijd meer dan 60% balbezit heeft. En dat Feyenoord misschien net wat grotere kansen heeft. In ieder geval volgens Opta hadden ze meer expected goals en een hoger aantal grote kansen. Dus, en ook meer ballen veroverd rondom de vijandelijke strafschopgebied. Omdat PSV veroverde de bal daar natuurlijk minder vaak, omdat Feyenoord snel die lange bal hanteerde. Ja, dat een beetje proberen te beschrijven, ook aan de hand van die woorden van die trainer zelf, van waar zit nou eigenlijk dat verschil in. Dus dat kunnen mensen lezen op VPRO.